De hap in Oostburg 's nachts dicht. West-Zeeuws-Vlamingen moeten dan naar Terneuzen rijden. Als je echt een dokter nodig hebt, is het net te lang, denk ik. En verder vandaag. Chaos bij gehackte boekwinkels. En bang voor bruggen. Goedenavond. De huisartsenpost in Oostburg blijft nog 2 nachten open. Vanaf vrijdag is de post dicht vanaf middernacht. Het kan echt niet anders, zegt de huisartsenorganisatie. Patiënten die 's nachts een huisarts nodig hebben, moeten dan naar de hap in Terneuzen. Inwoners van West-Zeeuws-Vlaanderen maken zich zorgen. Daar ben ik niet blij mee en ook niet gelukkig mee. Want ik heb er toch een aantal keren gebruik van moeten maken. God. Ja, dan moet u voortaan naar Terneuzen. Terneuzen, komen ze me dan ophalen. Als je in een retrangement woont en je moet dan helemaal naar Terneuzen toe. Je bent, hoe lang? 40 minuten, 45 minuten onderweg. Als je echt een dokter nodig hebt, is het net te lang, denk ik. Van het huisartsentekort weten we al jaren. Nu met de sluiting van de hap hier in de nacht gaan we het ook echt voelen. De huisartsenorganisatie zegt dat het met zo weinig huisartsen gewoonweg niet meer te bemensen is. We moeten de zorg eigenlijk toch proberen voor de toekomst te blijven behouden. En dan kan niet alles. Dat is jammer, maar ik denk niet dat alles kan. Assistent huisartsenpost, goedenavond naar Edith. Nog 2 nachten is de huisartsenpost in Oostburg open. Vanaf vrijdag niet meer in de nachtelijke uren. Het kan niet anders, zegt de huisartsenorganisatie. 7 uur per week extra op hun normale werkbelasting ten opzichte van 3 landelijk huisartsen hebben gevraagd. Wij willen graag dat er iets vermindert aan die dienstendruk. Ze hebben dubbel zoveel werk hier. Ze hebben zeker dubbel zoveel werk hier. Ja. En dat is zwaar, omdat ook de dagpraktijk, door dus het verminderen van het aantal huisartsen, er zijn nu al huisartsentekorten, dus door dat minder wordt ook de druk op de dagpraktijk is al hoog. En dit komt er nog eens bovenop. Inwoners en politici zijn bezorgd over de grote afstand naar Terneuzen. Maar Nucleus heeft er vertrouwen in. Of er volgt een consult op de huisartsenpost. Dus dan ga je als patiënt naar de post, als dat kan. En als het niet kan, dan komt de huisarts naar je toe gereden. En als het superspoed is, of het wordt superspoed, dan hebben we duidelijk afspraken met de ambulance die dan naar je toe komt. Maar kritische huisartsen die wij spraken, die vrezen de afkalving van de zorg. Het begin van het einde, zeggen ze. Straks gaan er nog meer mensen naar het ziekenhuis in België. En ik denk dat als ik de huisarts nodig heb, 's nachts, dat ik dan toch naar Knokke ga. Want dat is dichterbij als Terneuzen. En dan word je meteen geholpen. Dus ja, dat is helaas. Ik snap het wel van de ene kant, want er zijn gewoon veel te weinig huisartsen. Maar van de andere kant wonen wij hier en willen wij ook zorg. Dus ja. De post gaat voortaan dicht om middernacht. Nu als proef en als die goed verloopt, definitief per 1 januari. Chaos bij boekwinkel De Drukkerij in Middelburg. Het systeem dat de voorraad beheert is gehackt. In totaal zitten 130 boekhandels in Nederland met hetzelfde probleem. De winkel wordt steeds leger, terwijl het magazijn volloopt met dozen vol boeken. Nu moeten we dus, omdat het niet ingevoerd kan worden, moeten we in deze doosjes gaan zoeken wat zit waar. Bijvoorbeeld, we hebben vanavond een lezing van Jan Brokke, daar moeten we boeken voor hebben. Die zitten ergens in. Normaal gesproken gaat dat via de stroom de winkel in en dan aan het eind van de ochtend heb je het. En nu moet je gaan zitten vissen. En dat gebeurt met sommige klantbestellingen, die moet je er nu even uithalen. Ja, dat is nu het handwerk wat er extra bij komt. En dat is heel vervelend, want dan moeten we straks als het ware een nachtploeg inzetten om alle voorraad weer in het systeem te krijgen en de winkel in te brengen. Er is een backup gemaakt van de systemen en naar verwachting is het probleem daardoor morgen opgelost. 7 Zeeuwse huis-aan-huisbladen van Train News Media zijn overgenomen door een andere uitgever, Quaris Media uit Goes. Aanleiding is de ophef die is ontstaan over het advertentiebeleid van Train News. Die weigerde sinds dit jaar om geloofsredenen advertenties en aankondigingen van evenementen op zondag en van muzikale optredens. Dat leidde tot grote verontwaardiging. Er gaan ook 4 medewerkers over naar de nieuwe uitgever.
Ja, het ziet er spectaculair uit. Abzeilen uit een helikopter naar een booreiland in de haven van Vlissingen-Oost. Er is gelukkig niets aan de hand. Het gaat om een oefening van speciale eenheden van het Korps Mariniers en de dienst Speciale Interventies van de politie. Ze oefenen bijna 2 weken lang in het havengebied. Het is gericht op het tegengaan van grootschalig geweld en terreur. Ja, duidelijk geen hoogtevrees, die speciale eenheden. Straks in deze uitzending iemand met bruggenvrees, die een ritje gaat maken over de stormvloedkering. En hoe dat gaat, ziet u zo meteen. Eerst de kustmarathon. Dat is voor de EHBO de grootste operatie in de provincie. De bijna 100 vrijwilligers prikken blaren, plakken pleisters, maar halen soms ook uitgeputte deelnemers uit de wedstrijd. Want wie aan de start staat, heeft maar 1 doel voor ogen en dat is zoute landen halen. En daar moet soms alles voor wijken. Een uitgeputte Erwin Harmes in de editie van 2015. Gelukkig is er dan hulp van de EHBO. Ook dit jaar staan ze met tientallen posten langs het parcours om deelnemers te verzorgen. Een mega-operatie waar coördinator Annelien bij de Vaten al maanden mee bezig is. We zijn al enige tijd bezig om sowieso ons materiaal weer op orde te krijgen. Hè. Dus dat alle kisten met spullen goed gevuld zijn. Dus dat we verbandmateriaal hebben, dat we coldpacks hebben. En dat het op de goede plek staat. En dat gaat tot in de kleinste details. Hè. Tot aan de emmertjes onder de brancards in de tent, zeg maar. Dus van dat niveau moeten we het ook hebben. Het weer speelt een belangrijke rol. Bij kou is er kans op onderkoeling en bij warmte ligt oververhitting op de loer. Ook gaan veel lopers over die grens van wat ze eigenlijk kunnen. Zeker wanneer de kerk van Zoutelanden longt aan de horizon, willen ze maar 1 ding. Die eeuwige roem en de felbegeerde medaille. Helemaal kapot. Helemaal kapot. Het kunnen best wel moeilijke patiënten zijn, lijkt me. Ja, zeker de mensen die niet getraind zijn. Ja. Die zien jullie ook? Die zien wij. En wat dan? Ja, dan moeten we ze helpen. Dus zorgen dat ze in ieder geval goed thuiskomen. Maar ook om te zorgen dat ze goed de finish halen. Als dat lukt, hè, dat is natuurlijk helemaal mooi. Maar als dat niet lukt, hoe zeg je tegen iemand dat verder lopen onverantwoord is? En als mensen even stilzitten en dus even tot het besef komen zo van nou, wat ben ik hier nou eigenlijk aan het doen? En je gaat dan het gesprek aan. Zo van, nou, is het wel slim om door te gaan? Dan realiseren mensen zich ook wel wat wijsheid is. Wat voor weer het zaterdag ook wordt, de EHBO is klaar om alle deelnemers weer fysieke, maar ook zeker mentale steun te geven. De dag begon onbestendig met een paar flinke buien en windstoten. In de middag werd het beter met een afwisseling van stapelwolken en zonnige momenten. Toch werd het niet warmer dan 15 graden. Morgen minder wind, 's ochtends is er af en toe zon, 's middags en 's avonds bewolkt met af en toe regen. Anne-Marie uit het Overijsselse Geesteren is bang om over bruggen te rijden. Ze is nu op vakantie in Zeeland en wilde hier graag haar angst onder ogen komen door over de Oosterscheldekering te rijden. Verslaggever Niels Schuurbiers was niet te beroerd om dat samen met haar te doen. Het beperkt mijn leven namelijk. Ik weet van als ik een brug zie, dan word ik paniekerig. Ja, wat voelt u dan als u zo'n brug nadert? Ja, dan bevries ik in wezen. Dus dan zit ik helemaal stijf achter het stuur. En begin ik te zweten. En dan denk ik, hoe lang moet ik die brug nog over? Oh, dat vind ik... Oh, dit dus, daar open. Oh, dat vind ik echt eng. Volgens psycholoog Huibrecht Bolluit uit Middelburg komt angst voor tunnels en bruggen veel voor. Zomaar in een auto stappen is niet altijd verstandig volgens de psycholoog. Het is volgens hem beter om er eerst met de hulp van een psycholoog achter te komen waar de angst vandaan komt, omdat anders het risico bestaat dat de angst verergert. Annemarie is achteraf in ieder geval blij en trots dat ze haar angst onder ogen is gekomen. Dat was hem, we zijn op Schouwen-Duiveland. Oh, het ging wel heel snel. Ja, ik vond het heel erg meevallen. Dus ik had me van tevoren meer gedacht dat ik dacht van, goh, het is spannender. Maar het viel reuze mee. U bent op vakantie gekomen naar Zeeland ook om dit te doen. U had u ingesteld op, ik ga hier deze brug over. Hoe voelt het nu dat u dit gedaan heeft? Trots? Yes! Geweldig. Ja, en overigens is Annemarie op de heenweg naar haar vakantieadres in Zeeland 70 kilometer omgereden om een brug te vermijden. Dus wellicht dat de terugreis nu een stukje korter kan. Op onze website meer uitleg van de psycholoog over een bruggenfobie. Dit was Zeeland Nu. Ik wens u een fijne avond.